De winnaar! Altenburg en Wiebera. Altenburg en Wiebera, de winnaar van de ondernemersprijs Noordoost-Friesland 2013. Ja, het viel nou hartstikke goed en ik ben super gerust van alle mensen die hier al mij werken hebben, dus ik vind het super. Wat betekent het winnen van de ondernemersprijs 2013 voor Jim? Nou, dat is toch wel een waardering voor uw werk. We hebben een bepaalde filosofie, een bepaalde visie op ons werk en daar houden we echt van vast. En het feit dat we nog zo'n prijs winnen en dat de mensen komen zinnen dat ik zeggen, dat doet niet echt goed. Nou had je het van tevoren misschien een beetje hoop, maar nu het zo vier is, hier neem ik eigenlijk stiekem een beetje tocht? Nee, want het zijn drie goede bedrijven die nomineren wie een drie goede kandidaten, wel heel verschillend. Dus ik ben blij dat ik net in de jury zie, maar ik ben blij dat de jury u eruit zag. Op 10 verschillende elementen hebben de bedrijven pensioen en ze zitten echt heel dicht bij elkaar. Ik denk wat uiteindelijk de terugslag Joen had is toch wel het unieke van het bedrijf. Er zijn maar een paar van sokken in heel Nederland en dat die bij u in uw regio zitten, dat is wel super. Wat is het grote belang van een prijs als de ondernemersprijs? Nou, verschillend. Het jouwt een stukje nadenken van de ondernemers om bewust met een bedrijf bezig te wezen. Het jouwt stiepen aan ondernemerschap op zich. En ja, een stukje competitie. Dat is natuurlijk ook de krent in de pap. Als je dan zo'n prijs winnen. Maar het leert ook nog eens even zien dat dit hier net naar een mooie geboel is. Wij hebben genoeg in huis. Ik vind dat eerlijk gezegd wel eens een beetje zwaar gehakt erover dat wij als oer hier altijd maar gaan krimp en vergrijzing. En als je naar de aantallen, nou ja, het krimpt wel een beetje. Maar ja, misschien mogen we eens wel volle meer richten. Kijk, als gemeente met elkaar en konst sta je er ook wat van, de gedeputeerden. Als je nou waar je en wat vakantie er is en geen demmer aan de gang en stop daar de energie in.